De knoppen werken niet meer. Dus we komen niet meer naar beneden. Hoi, ik ben Ildi en dit is Ingeborg van Eminent. Hi. Wij gaan jullie vandaag iets vertellen over de Tinkerbell. Dat is een babypaprika. En daarvoor gaan we jullie, we staan nu in de kas, daarvoor gaan jullie straks de kas laten zien. Daarna gaan we het verpakken laten zien en uiteindelijk laten we nog even zien wat je ermee kan. Ja. Ook komt Jan van Eminent Seeds nog even wat vertellen over de teelt en over het ontstaan. Dus we nemen jullie mee. Momenteel op een buis railcar, zoals jullie kunnen zien. En Jan is ook gearriveerd en hij gaat jullie nu iets vertellen over het ontstaan van de Tinkerbell en over de tilt. Ja, we staan hier op een hoogte van 2 meter. Deze planten die worden wel 4 meter lang en we staan hier op 2 meter hoogte te wiebelen. De Tinkerbell is ooit ontstaan uit een kruising tussen een, 2 kleine paprikaatjes. Het is een natuurlijke kruising, het is niet genetisch gemanipuleerd, maar het is een natuurlijke kruising. Het is een heerlijke, gezonde paprika. Het is eigenlijk een gewone paprika zoals alle andere paprika's, alleen hij is veel kleiner. Voor de rest groeit hij eigenlijk hetzelfde als een gewone paprika. Hij staat wat dichter geplant als een gewone paprika. Een gewone paprika, daar heb je 3 planten te meten en 6 stengels te meten. Wij houden 9 stengels per meter aan, dus je hebt wat meer gewas in de kas, waardoor ook wat meer aardig. We staan nu bij de gele Tinkerbell. En Jan, welke kleuren zijn er nog meer? We hebben hier de groene, de paarse, de rode en de gele. En er bestaat ook nog een oranje, maar die hebben we nu niet bij ons. Nou Jan, bedankt voor je verhaal. Graag gedaan. Wij gaan nog even door naar het verpakken in de hal. En we zien jullie zo. Ik ga nog even pakje doen. We staan nu in de loods. Ja, hier komen dagelijks alle producten vers binnen. En wordt alles omgepakt en verpakt voor elke order die je dagelijks verkocht wordt. Als de orde binnenkomt, pakt Dennis die op en hoe gaan we dan even eens aangeven? Ja, als de orde binnenkomt, dan pakken ze hem bij en als kennis hem had. En dan weten ze precies wat ze nodig hebben. En vervolgens gaan ze de producten scannen die ze voor die orde nodig hebben. Zoals je kan zien, scant Wilco nu de productieorde aan. Vervolgens de producten die hij nodig heeft. En die worden naar de productietafel gebracht. En vervolgens wordt dit daar gepakt. Oké, zullen we daar nog even gaan kijken? Ja. Nou ja, zoals je ziet staan de verschillende producten staan hier zo. Ja. En vervolgens gaat hij ze in. Je kan de Tinkerbell heel goed gebruiken om te vullen. Uitermate geschikt als bijgerechtje, maar ook als tapas of als warm bijgerechtje als koud. Of een lekker borrelhapje. Maar je kan hem ook heel leuk versnijden en ik laat jullie die 2 varianten nu even zien. We beginnen met het vullen van de Tinkerbell. Hiervoor moet je eerst een klein stukje van de onderkant afsnijden, zodat hij mooi recht blijft staan. Het bovenkantje. En dan haal je het zaad eruit. Zoals je kan zien, de Tinkerbell is van binnen wit en niet paars. We zetten hem leuk op het bord neer. We pakken een beetje krumbelkaas. Ideaal om te vullen en om te verwarmen. Het dekseltje er leuk op zetten, het prikketje. En je hebt een heel leuk gerecht, goed om te verwarmen of om zo op te eten. Om de salade helemaal leuk te maken, kan je gewoon een leuke Tinkerbell pakken. Je snijdt het onderkantje eraf, het bovenkantje. Haalt ook weer het zaad eruit en maak er gewoon mooie gelijke dingen van. Nou, ziet er super lekker uit. Nou, zullen leuk. We proeven? Ja, lekker!